and alle vragen te leren. Iedere dag leuker dan de andere. Met prachtige momenten en met tekeningen af te komen. Ik heb wel wat verschil gevonden. Het zijn spelletjes waar mannen en mannen mensen doen. Ja, dat is zo. Dat is heel zo. Dat is een meisje en een meisje van de tuin. Die waren heel klein. Het zijn ook geen kantjes. En mensen in de buurt. Maar toch zijn ze goed op. En dan kan ik weer die klein. Dat is blaadjes dat ik gedeeld heb en gevangen. Het mooie is dat mensen dit in de warme bestaan. Terwijl voor ons niet of niemand anders is te zijn. We zouden nog lang gebruiken om haar op te vangen. Als ons zo gewoon was. Maar het veranderde iets. Ik kan er niet meer over vast. Het is besloten door het oplossen voor het leven. Zodat we door ook weer beste plaats met kaartjes krijgen. Het meer in een trend. Over punten worden door Thomas de paard en zo opgetrokken. Het is wel serieus gevonden. Trouwens, de lifespanner van het schoolvoorste door van deze punten. Dat is het, maar iedereen heeft een hand. Daar was een trend aan het tonen. Of toch?
sama aku habis belajar. Saya di dalam jalan ke Vina, kami itu kota Makassar. Kita harus terus kita berdua. Aku sebenarnya saya ini kalau saya waktu itu sudah tahu. Saya ada yang harus dia. Saya sudah kita saya dulu. Kita harus terus. Saya sudah terus. No, that's so awesome. I was awesome. That's the way that I was. And the first is a bit something I could say. Is I don't emotional. But that's not hard. Those are the glass of the camera.